Jezus, die gaat echt snel. Ja, ja. Uw boot redden en dan iets anders. Ja. Ja. Die gaan kei moe zijn. Ja. Ja. Oh, waarom zijn ze stil? Is er angst op je ogen te zien? Een van de meest moeilijke dingen dat ik al in mijn leven heb gedaan. Jij moet niet zo'n grote mond hebben, want jij hebt nog niet kunnen varen. Deze zomer zijn er weer Olympische Spelen en wij zijn super benieuwd naar al die sporten. Vandaag gaan we een nieuwe discipline ontdekken. Niet alleen ontdekken, we gaan die ook beoefenen. En ik denk dat het een zware test kan worden voor onze mooie vriendschap toch wel. Is op het water te doen vandaag? En ik denk, als ik zo voel, dat ik een beetje in het voordeel ben vandaag. En ik denk dat hij het leuk vond om te voelen. Hè? Zeker wel. Het ziet er niet zo moeilijk uit. Ik denk dat we het zeer snel gaan zien hoe moeilijk dat is. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is het met jullie? Goed. Ik heb er heel veel zin in. Ik ben heel benieuwd. Mogen wij er zo in of doen we best iets anders aan? Kunt je goed zwemmen in een jeansbroek? Een bril? Ja. Belangrijk op het water? Ik heb een zwembroek mee ook, voor de zekerheid. Hey. Lekker warm. Ziet dat er dom uit? Ja. K1 Quattro XXL, dat zal nu zijn. Maar die K, voor wat staat dat eigenlijk? Kajak, K1, 1 persoon, K2, 2 personen, K4, 4 personen, K3, dat is om te zingen, dat doen we niet. En dat zijn die riempjes waar Bavo bang van is dat hij blijft vangen als hij omkantelt. Ik heb wel echt een reële schrik om te verdrinken vandaag. Ik ken het zo, kantelen en dan... Dat wij op de andere kant kloppen. Bavo! Is het een beetje gênant dat wij met twee mannen één een boot dragen en dat Lize alleen met een boot afkomt? Ja. Ik pak een boot en ik leg die voorzichtig in het water. Je pakt je hand hier in het midden van voor vast. 1 voet, 2 voet en gaat zitten. Maar we gaan jullie vasthouden, hè? Ik denk dat we jullie best vasthouden. Nee. Hola. Is er angst op zijn ogen te zien? Dus daarom dat ik een bril mee heb. Die zonnebrilletje zou ik misschien ook gaan zetten. Je mocht een keer lossen anders, hè? Oh! Dat nooit gelukkig. Allee, chance dat we hem vasthouden. Ja. Dat is niet normaal. Next. Dus. Hand hier? Ja. Hebben jullie nog vast? Ja. Bert is stabieler dan Babo. Ik moest niet zoveel doen, of niet? Nee, toch niet. Kom, dat smaakt voor het midden. Rustig, dames. Ja, maar je kunt er zo ook in liggen, hoor. Goed. Hoe lang zijn jullie al samen sinds in de boot? 2012. 12 jaar. Ja. Is dat courant binnen de K2, binnen de andere landen? Nee, ik denk dat we zijn echt K2 zijn die het langst samen zitten. Eigenlijk zijn jullie een beetje de Bert en Babo van het kajakken. Hoe is die band ontstaan? Een pure noodzaak. Een beetje gelijkertijd bij ons. En is alle competitie die je doet in jullie K2, of doe je ook elk apart nog? Omdat we in de Spelen deelnemen in de K2, mogen we ook ieder apart. Ik ben er nog, sorry. En zijn je dan plots concurrent van elkaar? Ja. Soms is dat vloeken, dat je denkt, jullie, ze gaat echt snel vandaag. Maar aan de andere kant denk dan is het alleen maar goed voor de K2. Rustig, rustig. Hé, toch. Man. Eigenlijk zou je gewoon die paddel als moeten proberen vast te pakken. Want... Ja, voilà. Springt er maar uit. Snap wat koud is. Dan moet je nu Hans Willebroek bij elkaar roepen. Als we een stabielere boot, dan gaat je normaal gezien wel niet vallen. Dus dat is misschien wel fijn om droog te zijn. Ja. Ik denk dat het veiliger gaat zijn om een zwemvest aan te doen. Als het misloopt, hier aan het trekken dan. Ja, toch. Ja. Uw boot redden en dan uzelf. Ja. De juiste volgorde. Je gaat altijd met het kommetje proberen het water te pakken. De rechterhand is altijd vast, de linkerhand een beetje los. En met de rechterhand doen we gelijk op een motorbeweging. Dan kun je kiezen hoe dat je blad staat. Dus zo kun je geen water pakken, maar zo wel. Loodrecht, zo. Het ding is, als je dat zo op je hoofd zet, dat je 2 rechte hoeken moet hebben. Zou je ellebogen 90 graden. Perfect. Ik ben een K2, ja. Ja, ja. We gaan niet uitgelachen worden dat wij met een rode boot op het water gaan. Of... Nee. Maar deze kan eigenlijk bijna niet omklaaien. Nee. Bert gaat er al. Bert is echt snel mee weg, amai. Je gaat wel echt snel eigenlijk, hè? Jezus, die gaat echt snel. Ja, ja. Heb je dat alles gedaan? Ik heb ooit al in een kajak gezeten, maar. Ja, ik zie dat je dat alles gedaan hebt. Oké, dank u wel. Zeg, Bavo, ze zijn heel lovend over mij. Ja. Kan je niet, ik ga te snel. Ja.
En heb je het steunen al eens geprobeerd? Je kunt tikken of je kunt van achter naar voren wrijven. Dat tikken dat. Dan moet je echt hard doen. En kort. Tik, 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 tik. Doe maar eens een rondje rond het groeien en dan gaan we in de andere boot proberen. Waar we wel recht zitten, hè? Het is geen leuning, hè? Haha, het is sport. Dat is wel een kei fanatiek. Dat is geweldig. Die gaan kei moe zijn. Ja. Wijzen. Lukt het, Bert? Ja, ik... Nee, laat het maar doen, laat het maar doen. Oh, behalve ziet er gespierder uit, wil dat zeggen dat ik dan moet compenseren door souplesse, door snelheid? Het is niet per se omdat je meer spieren hebt dat je sneller gaat kunnen varen. Bijvoorbeeld, Hermine en ik, we zijn wel sterk, maar we zijn zeker niet de sterkste vrouwen in het veld. Maar toch zijn we echt top, dus we zijn technisch gewoon heel goed. Hoeveel sets kleren heb je nog bij, Bavo? Ik weet niet, misschien moet hij eerst even uit uw boot proberen te stappen. Ga jij mijn naam straks op de boot, of? Oké, okay, dan de andere, hè? Ik heb al een groene zien klaar liggen. Ja. Een iets smallere boot ja. dan daarnet. Ja. En die ook iets ronder is in zijn... Ja, de onderkant is iets ronder. Meer kans om te vallen. Maar ook sneller. En makkelijker te besturen, want er is ook een roer nu. Ah ja. Ah, okay, ja. Jullie hebben een stokje tussen jullie voeten. En dat is geconnecteerd met het roertje van achter aan de boot. En daarmee kunnen jullie sturen. Dus dat sturen is eigenlijk gewoon een beetje corrigeren van de route. Ja. Dat je niet, als jullie wedstrijd aan het doen zijn... Ja, twee keer links! Om recht te blijven, ja. Dat je met je voeten... Ja. Voorste die stuurt. Yes, ja. Dat is mijn job. En die ze moet zien dat ze een fractie van een seconde vroeger zit als mij. Met het blote oog lijkt dat synchroon, maar in theorie is het een fractie van een seconde vroeger. Dat zij nog stilstaand water heeft, dus dat zij haar kracht ook kan overbrengen. Anders is die boot al in beweging en kan ik eigenlijk geen kracht zetten. Wegvloeiend water ook nog aan het wegtrekken en zit je in het einde bijna. Ja. Ah ja, oké, een stokje die... Het is opvallend minder stabiel. Is in beweging blijven dan de boodschap? Ja, niet te veel babbelen, rondkijken. Reddingsvest. Ja. Eerst focussen op een beetje stabiel te zetten en dan pas focussen op hoe je pijlen gaat insteken. Want je was al heel erg bezig met hoe ga ik beginnen. Ja, ging snel uitmaken. Hè? Ja, ik denk dat je eerst moet proberen te zitten, voelen en dan pas rustig pijlen. En niet zo groot paddel zoals je in die rode hebt gedaan, maar heel kleine bewegingen. Kom, probeer jij een keer. Hè? Ja, dat geeft nu ook wel niet echt veel vertrouwen. Ja, inderdaad. Ik kan me inbeelden, als zelfs de berg in het water valt, dat je toch minder gerust te zijn. Hij ontspan. Oh. Rustig voelen en hele kleine bewegingen doen. Dat is goed. Man, dat is echt een van de meest moeilijke dingen dat ik al in mijn leven heb gedaan. Op vlak van sport, hè. Dat heb ik nog wel eens gehoord. En nu? Het ligt dus zo. Ja. Ja, goed. Heel goed. Je kunt best langs rechts proberen in te steken, omdat dat de makkelijkste kant is. Hij moet terugkomen ook. Hij gaat sowieso moeten zwemmen, maar probeer maar een beetje te paddelen. Heel rustig. Heel, heel, heel klein bewegen. Ja, goed zo. Zalig. Ik heb nu al alle verwachtingen overtroffen, Bavo. Ja, het gaat keigoed. Ik ben hier wel langzaamaan heel ver aan het drijven, ze. Je hebt een stokje tussen je voeten, hè. Je kunt dat proberen een beetje naar links te zetten. Dan kun je terugdraaien. Stokje naar links, Bavo. Je stokje naar links. Ja, maar jij moet niet zo'n grote mond hebben, want jij hebt nog niet kunnen varen. Goed bezig. En genieten, hè. Goed bezig. Hé, hey, maar hij gaat toch niet zeggen dat hij rondgeraken zonder nat te worden? Maar het ding is, hij moet zich wel blijven concentreren, want als je even je focus verliest, dan kan het wel snel misgaan. Hij wiepelt wel. Tonight, oh! Niet op de kuip hangen, hè? Niet aan de boot hangen, Bavo. Laat de boot maar los, anders. Het is toch al warmer van morgen, of niet? Nee, naar Riemke is toch niet gedaan. Man, met mij. Slecht is dat zo wel. Hey, maar dat was wel supergoed. Je was ver geraakt. Ja. Maar ja. Ik moet toegeven, jij bent inderdaad al verder geraakt dan ik gehoopt had. You're as cold as ice. Rustig vertrekken, hè. Ja. Niet zoals net. Beetje proberen te steunen is. Ja, goed zo. Goed. Je zit zoveel met je benen bezig. Ja, ja. Dat was eigenlijk het eerste dat... Ja, ik was natuurlijk wel nog niet aan het paddelen, maar dat lastig begon te worden. Ja.
Goed, Bert! Maar ja, pure focus. Zit mooi, man. Hé, zie ik het daar. Komt goed. Mooi. Voilà, droog rondje. Wou ik kijken wel het scherp was. Ja, toch een paar keer erbij in gelegen. Ja, dat is. Het is de zwaarste sport die er kan zijn. Ja. Altijd op je armen. Ook meer op de benen dan dat je denkt. Benen als stabiliteit. Nee, we maken eigenlijk een kleine fietsbeweging met onze benen. Onze bovenbenen verzuren toch eigenlijk. Vanaf hier? Ja, okay. Je gaat je hele lichaam gebruiken normaal gezien. Hoe lang is die baan eigenlijk? 2 kilometer. Bij ons is Olympus 500 of 1000. Hoe lang is die inspanning dan? In de K2 hopen we onder de minuut 40 binnen te komen. Ja. Echt explosief. Ja. Zullen we nu al eens 1 startje voordoen en dan jullie daarna voorrecht? Ja, heel graag. Het startsysteem ligt achter ons. Dat zijn eigenlijk bakjes waar we in moeten gaan varen. Starter zegt ready, set en dan puup. We gaan de bakjes naar beneden en dan is het kwestie van zo snel mogelijk te vertrekken. De rammen. Ja. Ja. Dan is het aan ons zeker. We gaan onze pedalen ook bovenhalen. Hè. Hoe ver gaan we eigenlijk doen? 100 meter? 100 meter. Ja. Oké. Okay. Mocht je uit je baan varen? Nee. Nee. Gedisqualificeerd. Tussen de boeien blijven. Wij gaan aan de finish liggen. Succes. Tot straks. Ik denk dat Bert er al was. Het was heel net. Je ziet er frustreerd uit, maatje. Waarom zijn ze stil? Amai, dat was echt spannend. Niet goed, hè? Wel goed, hè? Ik heb verloren. Yeah! Ging allebei een goede rechte lijn. Ja. Bravo heel krachtig en Bert eerder op frequentie, vond ik ook. Op jullie sterktes gespeeld. Zo, welke wil zien hoe snel dat jullie vertrekken? En hoe snel dat ze gaan in vergelijking met ons? Met ons drie. Met ons drie nog eens een wedstrijdje. Met ons 300 meter of zo. Oké, okay, ja. Dan kun jij nog eens rematch doen. Verloren is verloren. Oké, okay, oké. Okay. Dat was niet de afspraak, hè? Moeten we wel niet nog een keer kijken naar de fotofinish? Want, allee. Tot waar is het? Je zei het er al. 250 al. Ja, ja. Je gaat door tot de 500. Gaan we terug als vinkjes uit het water baven? Het zal moeten, hè. Proficiat, maatje. Merci, maat. Kan ik je helpen? No, you stay away. Oh. Boot niet vergeten, hè. Het was een beproeving. Oh, met een boot. Ik dacht dat het een fysieke sport was. Eigenlijk is het heel veel technisch. Ja. Los van het feit dat ik er weinig van gebakken heb, vond ik het toch een heel leuke sport. Als ik me niet vergis, waren jullie vorig jaar winnaars van de finale. Ja. Zou het fantastisch zijn om nu gewoon de finale te varen? Ja, sowieso. Is dat een realistisch en mooi doel? Ja, ik denk het wel. We zijn nu al heel lang een duo, maar er komt misschien ook wel een einde aan. Misschien niet direct, maar we weten dat niet. Dus voor mij is het ook heel belangrijk dat we gewoon echt onze allerbeste wedstrijd ooit kunnen neerzetten. Ik ga enorm hard supporten. Ik ook. Veel succes. Dikke merci. Dankjewel. Graag gedaan. Big thanks. En wij duimen. De nederlaag zal misschien even blijven hangen bij mij. Maar er komt snel een nieuwe sport aan. Tot snel. Ciao.